de kanonische veranderingen, zoals het dan heet, over Von Himmelhoog, het Weihnachtslied. Het Weihnachtslied Von Himmelhoog, daar kom ik her. Die schreef Bach als inzending, zou ik zeggen, om lid te worden van die... Hoe heet die sociëteit ook weer? Sociëteit der Musikalische Wissenschaften, geloof ik, van meneer Mietzler in Leipzig. Waar hij als 14e lid het werd toegelaten. Op grond onder andere van deze variaties, want daar bleek uit dat hij wel wat kon. Ik denk dat ze erstaunt waren, moet ik zeggen, toen ze deze kanonische variaties tot zich namen. Voor mij is het meest fantastische van zijn stukje een aantal van die eigenlijk simpele... Tussen aanhalingstek, simpele kanons. Zo'n eerste kanon is in het octaaf. Nou, dat kan iedereen volgen, zou je kunnen zeggen. Dus 1 en een slag later volgt de andere stemming. Precies dezelfde nootwaarde en dezelfde toonhoogte. Maar de natuurlijkheid, omdat daarom gecombineerd met zo'n cantus firmus, zo'n stem die daar doorheen gaat. De natuurlijkheid waarmee dat gebeurt is... toch altijd weer ongelooflijk. Probeer maar eens een goede kanon te schrijven, zeggen we dan altijd. Dat valt niet mee. Het begin is altijd makkelijk, maar om hem af te sluiten... dat is altijd het grootste probleem van een kanon. Een soort vanzelfsprekendheid zit er in een stuk. Dat is echt misschien wel het meest geniale. Als je niet weet dat het een kanon is, in het begin hoor je het wel... dan valt het geen eens zo vreselijk op. Dus iets, nou, dat doe je even op die manier. Voor mij is het meest interessant om deze volgorde van het autograaf aan te houden. Met name denk ik dan, omdat bij deze laatste variatie aan het eind Bach nog even zijn handtekening zet. Door het B-A-C-A. Dus zijn naam. Je ziet ineens hier in de laatste, maar voordat hij het eind bereikt... Dus dubbel in tersen. Eigenlijk JSB. Dit ben ik. Ja, dit Bach. Het is alsof hij zijn handtekening er nog een keer onder zet. Eén kleding, wat heeft het stuk dus in dat autograaf echt als orgelstuk geschreven? Helemaal uitgeschreven. Soms op 2 balken, soms op 3 balken. En één keer zelfs op 4 balken. Maar dus heeft het stuk dus ook voor druk klaargemaakt. Natuurlijk in wat is het, 1747 geloof ik. Een paar jaar voor zijn dood heeft het nog klaargemaakt. En daar zie je dus dat het ook echt... muzikologisch verantwoord ingewikkeld is uitgegeven. Want het is onmogelijk te gebruiken als een uitgave die je om te spelen kunt gebruiken. Dan heeft hij het dus zo gedaan dat hij inderdaad die ene stem opgeschreven heeft. En de begin van de kanon steeds aangegeven. En dan zegt, nu zoek ik het verder zelf maar uit. Verder weet je het wel. Dus daar is niet uit te spelen, vooral misschien dat nou in het octaaf zou het misschien nog lukken. Quint wordt al wat moeilijker, maar met name die septiemen en nonen en tertsen en sexen is een beetje onmogelijk. Dus het is duidelijk bedoeld gewoon als idee van nou, ik ben muzikologisch niet van de straat, zou je kunnen zeggen. Dus dat kun je daar heel duidelijk in merken.